zicht op Esther. Esther, koningin. Koningin van Perzië. Zie je die kinderen op straat daar? Wauw, wat zijn ze mooi verkleed. Ja, want het is Poerim. Maar wat is Poerim eigenlijk? Poerim is het feest van Esther. Van de feestrol, het Bijbelboek Esther, dat voorgelezen wordt tijdens het Poerimfeest. Esther, wie is dat eigenlijk? In het Bijbelboek lezen we over Esther. Ze werd koningin omdat ze moedig was. Ze was moedig omdat ze naar de koning ging. Ze ging naar de koning om te vertellen dat Haman de Joden wilde vermoorden. Maar het gebeurde niet zomaar. Het gebeurde niet zomaar. Mordechai, haar oom, die haar had opgevoed, die zei: Esther, misschien is het wel zo dat jij voor deze tijd als deze bent geroepen om koningin te worden. Wauw, dat was wel wat. En Esther zat erover na te denken. En die dacht: ja, maar ik kan toch niet zomaar naar de koning toe gaan? Toen zei ze tegen het hele Joodse volk: ga vasten. Ga vasten, ga 3 dagen lang vasten. En daarna ga je pas naar de koning toe. En dat heeft ze gedaan. Ze heeft het wapen van het vasten genomen voordat ze naar de koning ging. En misschien ken je het verhaal wel. Toen werden de rollen helemaal omgekeerd. Haman, die bij haar kwam om lekker te eten, toen ging ze opeens zeggen: jij bent degene. Jij bent degene die mij wil vermoorden en alle Joden met mij. En op dat moment gebeurde het dat Haman de dood werd veroordeeld en Mordechai werd verhoogd. En op deze manier werd het Joodse volk gered. Esther, een Bijbelboek, een heel Bijbelboek. Maar het bijzondere is dat in dat hele Bijbelboek Esther het woord God geen 1 keer voorkomt. Eigenlijk is God daar een beetje verborgen. Er zijn meer verborgen dingen, maar het mooie is dat het allemaal aan het licht komt. God is ook verborgen aanwezig in het Bijbelboek. De Joden zeggen zelfs dat er bepaalde gedeeltes staat de naam van God, Jehovah, als eerste letters in het 5e hoofdstuk van het Bijbelboek Esther zit. En zelfs nog op meerdere plaatsen. Wat bijzonder. Ook is er een bepaalde paralleltekst die al in Deuteronomium 31 vers 18 naar voren komt. En ik ga het voor jullie lezen. Daar staat geschreven: ik zal mijn aangezicht op die dag zeker verbergen vanwege al het kwaad dat het gedaan heeft. Ja, hoe kan het nou? Alleen het woordje verborgen is daar aanwezig. Een zeker verbergen. Als we daar naar het Hebreeuws kijken, want het woordje Esther is ook in het Hebreeuws en dat betekent verborgen. En dat zien we juist in deze tekst naar voren komen. Want daar staat in de woorden zeker verbergen, staat er haster astir. En juist als je even naar het Hebreeuws kijkt, dat op het beeld verschijnt, zie je dat daar dezelfde letters van Esther naar voren komen. En Esther betekent dan ook verborgene. Haar Joodse naam is Hadassah. Dat betekent myrte. Dat is een plant die het hele jaar groen blijft. Het is zelfs, die myrte wordt ook gebruikt tijdens het Loofhuttenfeest. Met die grote lulaaf, als de Joden dat hebben, is 1 takje een myrte. Maar we gaan terug naar het Poerimfeest. Want wat is het Poerimfeest eigenlijk? Het Poerimfeest wordt op de 14e Adar gevierd. En Adar is de laatste maand van de Joodse telling. Voordat het weer de eerste maand wordt met Pesach.
Poerim komt van het Hebreeuwse woord poer en dat betekent lot. Want Haman ging het lot werpen om te kijken wanneer hij de Joden kon vermoorden. Maar de rollen draaien om. Niet Mordechai en de Joden en Esther worden vernietigd, maar Haman zelf wordt vernietigd, ook samen met zijn 10 zonen. Het wordt in de synagoge nog altijd gevierd. En wel op een hele mooie, bijzondere wijze. Want tijdens het Poerimfeest wordt altijd de feestrol Esther helemaal gelezen. Maar er gebeurt iets bijzonders. Als ze het verhaal lezen en het woordje Haman luidop zeggen, dan gaat men opeens met zo'n ratel ratelen bij het woord Haman. Elke keer weer. Die kinderen die verkleed zijn, die gaan dat doen. Want ze zeggen, hé, weet je, wij zijn verkleed. We weten, jullie kunnen niet zien wie de echte ik is, omdat ik verkleed ben. En dat is het beeld van alle dingen die worden omgedraaid in het verhaal van Esther. Er is nog een gebruik die ook gedaan wordt. Men eet lekkere eten, maar vooral ook Hamanskoekjes. Maar men doet nog meer. Het is een feest van verblijden. En het is ook een feest dat ze cadeautjes geven aan arme mensen. En dat lezen we ook al letterlijk in de Bijbel. Want het staat in Esther 9. Daar staat: ieder jaar, de 14e dag van de maand Adar en de 15e dag daarvan moesten we vieren, als de dagen waarop de Joden rust gekregen hadden van hun vijanden. In de maand die daar voor hen veranderd was van verdriet in blijdschap, van rouw in een feestdag. En om deze dagen te maken tot een dagen van maaltijden en blijdschap, om elkaar geschenken te sturen en gaven te geven aan de armen. Ik heb dat gezien. Men brengt inderdaad eten en vooral ook die Hamansoren naar verschillende familieleden of mensen die het toekomt en dan brengen ze het gewoon dat eten daarheen. Esther redt haar volk. Ze redt haar volk op een hele bijzondere manier. En daarom is Esther ook een beeld tegen het antisemitisme, tegen de jodenhaat. We zien dat vaker voorkomen in de geschiedenis. We zien dat bij het verhaal van Esther, bij de Makkabeeën met Genoeka, maar ook nog in andere tijden. Ook met de Holocaust. Met de Holocaust gebeurt er ook nog iets bijzonders. 6 miljoen Joden zijn vermoord. Van klein kind tot gemiddelde mensen, tot oudere mensen. Alle leeftijden werden vermoord. En na 5 jaar kwam er een proces, het Nuremberg-proces. En het bijzondere is, op het moment dat daar de mensen werden veroordeeld, dat er 10 mannen werden veroordeeld en opgehangen. Zien jullie het parallel met het verhaal van Esther? Haman werd vernietigd, maar ook zijn 10 zonen. En die werden ook opgehangen. Wat bijzonder om daar een parallel tussen te zien. Maar nog meer. Tijdens de 1953 is Stalin, die wou ook het Joodse volk vernietigen. Het is niet eens zo bekend. Maar weet je wat er gebeurde? Stalin die kreeg een beroerte en hij werd verlamd. En met Poerim overleed hij. Wauw. Hé, er gebeurt blijkbaar wat met Poerim. Zelf heb ik de Golfoorlog meegemaakt in 1991, waar Irak 37 Scud-raketten op Israël afvoerde, terwijl Israël niet eens betrokken was bij het hele conflict. En toch werd het gedaan. Ook ik liep met een gasmasker op
omdat het best een enge tijd was. Het was oorlog. En elke dag 's nachts en 's ochtends en 's avonds kwamen er raketten afgevuurd op Israël. Na 37 raketten was het sloes. En toen was het verlossing. Het was Poerim. Precies rond de dagen van Poerim is die hele oorlog gestopt. Het symbool van antisemitisme wordt nog steeds gevierd met Poerim. We kunnen heel wat leren van Esther. Esther stond op de bres voor haar eigen volk. Esther zette haar geloof in actie. Ze zette het wapen in van gebed en vasten. En daarna kwam ze in actie. Het was niet alleen maar, oh we gaan bidden en er gebeurde niet. Nee, uiteindelijk moest zij die zware weg gaan om naar de koning toe te gaan. Maar ze deed het. En dat was het moment dat alles werd omgedraaid. God wil nog steeds dingen omdraaien. Hij wil de dingen omdraaien voor het Joodse volk. Hij wil de dingen ook omdraaien in jouw leven. Dan kunnen we werkelijk Poerim vieren. Omdat God, die in het verborgene aanwezig was, opeens super zichtbaar wordt. Ook in het Joodse volk. Ook in jouw leven. En juist daarom willen we ook als christelijke ambassade zijn we nauw verbonden met het Joodse volk. En willen we op de bres gaan staan, als er ook nu nog antisemitisme is. We willen op de bres gaan staan voor het Joodse volk, om alle Joden die verdreven zijn over de hele wereld ook terug te brengen naar Israël. Zoals God al 2000 jaar geleden beloofd heeft. We gaan ervoor. We zetten ons in. We bidden ervoor. We vasten ervoor. We willen op de bres staan voor Gods volk. Wil je dat ook? Kijk op onze www.icij.nl en kijk gewoon even op onze website. We zijn met heel veel prachtige projecten actief betrokken, juist omdat we in Israël zijn. Ik was daar deel van. Ik heb daar 10 jaar gewoond. En nu mogen wij deel zijn vanuit Nederland om nog steeds diezelfde opdracht te vervullen. Tot de volgende keer.